Juist is Adi Smit gearriveerd met een handbike alle dagen neergedoen. Ze heeft dan een wisselende. U mag rustig voor elke kilometer 1 euro schenken als het geen probleem wordt. 1 eurotje per kilometer. We gaan een kleine 10 minuten, 8 minuten van start. En hier vooraan zien we nummer 9 en nummer 15 staan. Moeder en dochter die de gehele tocht gaan volbrengen. Geweldig. 6, 5, 4, 3, 2, 1, start! Ja, en hier gaan we dan weer. Ik zie Patrick, Susie Pea op de elektrische handbike. Geweldig. Kijk eens, daar gaan ze allemaal. Op een dag, zand zien in Verlien, zat Sandytje en haar man Roel. Mijn been doet het niet. Ze gaat naar de dokter en krijgt jaren dat ze MS had. Hey Eend. Het zijn maar 2 letters, maar de gevolgen van de ziekte binnen grut. Misschien heeft het alkwatten zodat het minder slim lijkt. Jip van binnen had ze er al lange rekken mee. Want op haar 20ste zeeg ze dubbel en wienen die 2 letters ook al eens vallen. Maar ze konden het geen bewijs vinden. Ga jij mee naar de overkant? In 2009 dus wel. Mij krijgen ze niet klein, is de gedachte bij Sandy. Ze had dat nog 3 jaar vol, maar dan stwat ze in en rek het arbeidsongeschikt. Echt zo'n vervelend wordt. Ja, kijk eens naar de gansjes. Ik heb in 2009 de diagnose MS gekregen en in 2012 was echt mijn dieptepunt. Toen kon ik amper 100 meter lopen en ik was buiten het huis rolstoelafhankelijk. En in die tijd ging mijn man meedoen aan de fiets-Elfstedentocht. Dat is in 1 dag tijd die hele Elfstedentocht fietsen. En dat is een enorme happening. Het overviel mij enorm. Ik zat daar in mijn rolstoel en de tranen stroomden over mijn wangen. En ik zat letterlijk aan de zijlijn. En toen is het idee eigenlijk ontstaan, ja, dit moet anders. Ik wil meedoen. High five. Goed zo. Een kus. Oh, wat een dikke kus. Nee, zo werkt niet. Het zijn niet bedrijfsmiddelen. Ja, het zwaar en strikt genomen kan een bedrijfsmiddel ook zijn om de productiviteit van de onderneming te verhogen. Dat zou strikt genomen het effect kunnen op de werkgelegenheid, dat is waar. Maar bedrijfsmiddelen komen ergens vandaan. Dus wat je doet met zo'n regeling is te zorgen. Er werd een hele dag lult en ze dronken een glas, ze deden een plas en lieten de zaak zoals die was. Dit is Hamke. Hij wil ik meedoen onder de tocht. Hij wint het alleenig en vermaakt een poerbest. Ik al kost je al die dingen die de meester op de dag in het dwam had, volle meer moeite trots dat stomme ongeluk. Trippelstoel. Het is alweer 18 jaar verlien als hij op zijn poeg Maxi op paard is. Er is een stukje op de route dat hij extra opletten moet. Dat hij er in het vooral betocht. Hij riet wat statiger als normaal, maar toch schiet het mis. Een automobilist riet uit een parkeervak en sjucht hem moeder holle. Hamke beziekt het nog uit te wieken. Maar het is te let. Hij valt en rekt maar de holle de stoep ranen. Het wie net hier zijn hut, maar hij veelt voortendadelijks dat het mis is. Toen probeerde ik op te staan en toen wie ik vlammen. Alleen de boppenkant die diert nog en verder wie
bij het lichaam die dacht op een dat zelf maar. Wat was op dat moment? Op dat moment dacht ik, wie dit het? Van, er gaat van alles door die heen. Denk op een gegeven moment, dat dit mij nou overkomen wordt. Of hoe zal het komen? Maar ik heb wel gelijk zoiets van, nou, dit komt net goed. Ellie is in training voor de Alversterrentocht. Ze had een muister in de holle. Niet het shirt, maar het zit er al heel lang. Een hele grote tumor. Achter de noors en haar linkereeg. De dokters vertelden haar dat het goed aardig weer. Dat klonk haar eerst nog wel goed in de eren. Maar zo aardig is de kanker net. Want het zit op een plak dat het net waai kan. En het kan samen weer teruggroeien. En hoe het dan komt is de akelige gedachte dat ze leven net ontdinken wil. Dat je ziek bent en net meer beter willen kennen is één ding. Maar dat je voor oren onzichtbaar ziek bent maakt het voor Ellie nog dreger. En daarom had ze foto's van haar grote tumor gewoon in de telefoon zitten. Ja, als ze vragen van, waar zit een tumor? Dan liet ik die zien. En dan vraag ik van, ja, vind je het net slim om te zien? Nee, dat vinden ze dan net slim. Ja, dit is dan mijn tumor. Nou, en dan ging ik dat even vertellen van, alles wat wit is, dat is mijn tumor. Het ziet er wel heel griezelig uit eigenlijk. Ja, het ziet er ook wel wat griezelig uit, een beetje alienachtig. Ja. Ja, voor mij betekent dat ik eigenlijk onzichtbaar ziek ben. En de strijd die ik daarmee voor, dat ervaar ik eigenlijk dagelijks. Ik merk al mensen hoe ze bijvoorbeeld vragen van hoe is het, of dat soort dingen. Dan denk ik, oh ja, dan was alleen maar, dan meest het net op rug. Het is bij die, en dan denk ik, oh, het gaat goed. Dus ik zeg heel vaak dat het goed gaat. En mensen die me heel nice stonden, die merken aan mij dat ik wel degelijk verhoor je. Als die vragen van hoe het maar meer is, ja, dat vind ik veel makkelijker om te vertellen hoe het eigenlijk gaat. Hoe het echt dit? Ja, ik ben wel heel open, maar als het om mijn eigen zieltak komt, ja, nee, dat laat ik niet zo maar zien. Er gebeuren rare dingen in de holle van Sandy dat ze geen invloed op had. Maar ze vielt wel alle dagen de gevolgen. Else liet ze verroring kennen achteruitgang beschutten. Het is als zei ze een tijdbom in haar lief. Om grip te krijgen op haar ziekte, zoekt ze contact met het centrum MS Research in Amsterdam. Antonio Lucici is een van die onderzoekers. Er is nog maar zo'n beetje bekend. Er is nog zoveel te ontdekken. En dan is er altijd te min geld en net genoeg tijd. Als het aan Sandy luidt, bindt ze Antonio vast op zijn stoel. Want de tijd dringt voor haar en voor alle mensen die troffen worden door die bekende, maar mysterieuze ziekte die het lichaam stadig sloopt. Dit zijn die rotzakken. Liet ze plakjes in de hassers te zien onder de microscoop. Hoe ze er komen, geen iemand weet het. En dus ook net hoe ze er voortkennen. Ze zitten ook in de holle van Sandy. Het is voor mij ook wel confronterend dat wat ik op het beeldscherm te zien krijg, dat gewoon in mijn hoofd plaatsvindt, in mijn lijf plaatsvindt. Kijk, aan de ene kant zijn deze mensen heel hard bezig in het lab en op zoek naar de oorzaak. Maar als ik zie hoeveel tijd er ook gaat zitten in het werven van sponsoren, van geld, subsidies, zo moet ik het zeggen. Nou, eigenlijk vind ik het gewoon zonde. En ik voel me verantwoordelijk ook om die geldstroom op gang te houden. Want eigenlijk doen ze het voor mij. En voor de doelgroep die ziek is. Dus hoe mooi zou het zijn als we juist die doelgroep en de mensen waar het om gaat, dat die zich verantwoordelijk voelen, zodat deze mensen aan het werk kunnen blijven. Dus ik hoop heel veel mensen in beweging te kunnen zetten die zich verantwoordelijk voelen om ook een stukje financieel bij te dragen aan het onderzoek. Jennis naar het loer.
Echt nog 10 meter. Nog 10 meter. En dan is hij er. Dan is de tocht volbracht. Maarten van der Weijden. Hij is Dan zegt Maarten van der Weijden, de held van Nederland die een megabedrag ophelt voor kankeronderzoek. Heel Friesland rint er vooruit. Hij wilde het wedwan in 2020, maar dan met bekende Nederlanders die het stikken van de tocht zwemmen. Zijn baaltje van. BN'ers die het altijd al in de spotlight staan, kunnen wel thuis blijven, vindt ze. Ja, weet je, deze doelgroep die ik probeer te benaderen en in beweging probeer te krijgen, die zien niet zo vaak die spotlights. En die komen niet vaak onder een luid applaus over een finish. En de mensen die Maarten meeneemt, die staan al in de spotlights. En dat vind ik zo, ja, dat vind ik een beetje pijnlijk eigenlijk. Oh, daar komt Krek hier nog en die brengt al je spullen. Oh, goedemorgen Tini. Oh, had weer mooi wat spul mijn naam? Ja, mooi, dank u wel. Er zit misschien wel iets kronk onder de Maar ik zet het hier deel, want hier zit de rest. Nee. Zit ik er maar bij zetten? Ja. Nou, ga nog meer. Oh, had ik nog meer? Oh. Mag ik even helpen? Nee. Wat zit erin? Van alles. Oh, nee, zet dat maar wel. Er zijn 2 najaars mij had, hè? Ja. Terugzetten. Dat is ook wat Ellie doet. Maar alle energie die ze nog heeft. Blikjes en dopjes. En het liefst een stuk koper, want dat smiet flink wat op. Het is haar handel voor het goede doel. Ze wil €100.000 inzamelen voor Stop Hersentumor. Nou, dit is ook wel een beetje bescherming, want alle blikjes zijn natuurlijk saffies. Het houdt structuur onder de en ze heeft wat om handen. Want die grote tumor die had er ook voor zorgen dat haar passie in haar lippen ook niet meer kan. Haar werk. Want dat wil niet meer. Vies te druk aan de hollen. Het is mijn dagbesteding geworden. Ik ga altijd in de gehandicaptenzorg zitten. En ik heb een heel vol leven in. En ja, wie ik hoe neem je dat? Daar die ik mij heel veel overtuiging en vol van leefde. Want, godverdomme. Nou ja, dit ga ik dus wel vaak. En dan weet ik eigenlijk net wat voor woorden ik daar aan koppelen had. Dat is niet passie. Ja, dat is zeker mijn passie. En, ja, en als je dan uit het werk waar je rekkerst, na 2 jaar kom ik dus in een aankeuring. En ik ben dus nog voor 100% aankeurd. Maar ik ben net iemand die dus achter de geranium zitten gaat. En ik denk ook net dat dat goed is. Ik denk dat je iets hammatte, waar je dus elke dag een uitzien kan. Want ik ga natuurlijk ook dagen dat ik op bed lees en dat ik depressief ben. Omdat het dan even net lukt. En dan is dit wel een drijfveer van, ik krijg een app, kom even, ik mag er wel uit. Want ik wil heel graag met iedereen even praten. Want het is mijn verlengstukje van mijn sociaal leven. En nou, dat is gewoon heel belangrijk. Ik ben de vraag kwijt. Nou, dat moet even gelijk ook tussen. Waar is het plankje voor, Hamke? Voor de reg. Dat hij wat meer in de boppenreg zit. Precies. En dan onder ook nog even. En dan met stoeltje en al. Dat gaat steeds beter, hè? Ja, precies. Ja? Ja. Ja. Even wachten. Het ding moet eerst even in de zak zitten. Dat Hamke behind is, kan geen in ontgaan. Hij moet met hulpmiddels terug de dijk komen.
is toch prachtig, of niet? Maar Hamke zit er heel dan met mij. Hij kan hem redden. En is een soort op paard. Op het heden met Hans op de duofiets. Om te trainen voor de onbeperkte Elfstedentocht. Of hij gaat op zijn scootmobiel naar de winkel. Maar het meesten hem dan gewoon negeren wat hij bijstjit. Dat gaat hem te vier. Oer mij praten en net mij, dan zag ik altijd een zin in verweer komen. Zeg maar. Want ik heb wel gewoon dat ik in een rolstoel zit en dan worden de vragen gesteld aan degene die achter me stonden. Nou, daar hiek ik dus skurf dan. Maar ja, ik heb het ik wel enkeld. Nou ja, dan ben ik mijn scootmobiel, heb ik ambiatskippen in de kar lezen. En dan ben de meesten, nou ja, maar nou met de corona valt het mij. Maar toen de corona er dan net weer, dan pakten ze me het spel uit het karkenwijf en lijnden het op een bandel. Nou ja, dan zei ik op een moment, ho, ik bedoel, ik ken het zelf nog wel. Nou ja, sorry, ik bedoel, het is goed met... Ja, ik zei op een moment, hoe zou je zelf reageren als ze dat bij u deden? Want het is... zo mooi dat begin. Nou ja, het belangrijkste van vanavond, jullie, de vrijwilligers. Er zijn nog altijd vacatures, noem ik het even, die openstaan. Dus als je nog mensen weet in je netwerk, of familie, kennissen, noem maar op. Het wie nog wel heel spannend op de tocht Troggienkoer vanwege de coronacrisis. Maar omdat het net een heel grut evenement is, komen de vergunnings dagskleer. En op juni en augustus komen vrijwilligers bij elkaar. En als Sandy een mem is, dan zit er maar één ding op. Uiteraard. Maidwan om de organisatie vanzelfs. Ja. En daarom is Niels Jerek. En hij had al heel wat taken opgenomen. Maar leefde, dat wel. Niels, je bent er wel flink ingeluisterd door je moeder, of niet? Zo, echt wel. Ja, van het begin af aan inderdaad flink ingeluisterd. Maar ja, het overkomt je en je gaat mee met nou ja, hoe het nu loopt. Ja, hoe vind je het? Wat vind je ervan dat je moeder dit organiseert? Ja, geweldig. Je hebt daar natuurlijk ook in andere periodes meegemaakt. En waar ze echt aan het strijden was met zichzelf. En mijn moeder is altijd al geweest dat ze bepaalde ideeën had over nou ja, met dieren, buitenshuis, binnenshuis. Ze was altijd ondernemend geweest. En dat zie je op een gegeven moment afvlakken. Met een vervelende periode. En op een gegeven moment zag je dat ook weer. Nou ja, letterlijk stond ze op uit de rolstoel, kon ze bergen beklimmen en daar kwam een idee vandaan. En dan sta je nu hier, mag je hier met z'n allen nu de vrijwilligers verwelkomen en heb je uitzicht op zo'n mooi evenement. Ja, dat is natuurlijk ongekend. Dat is iets wat je na een paar jaar geleden droomt en nu met z'n allen waar kan maken. Dus 's ochtends vroeg samen met Niels in de auto en dan ga je de bordjes ophangen. Ja, maar, zijn er ook die bordjes? Ja, dat weet ik, maar Bordjes. met de bordjes. Ja, die zijn ook binnen. Maar ze kunnen ze op 3 manieren, dan gaan ze niet verdwalen, toch? Nee, dan gaan we uit van niet. Dan weet je dat dat mijn grootste angst is. Ja, nee, maar de bordjes zijn wel duidelijk genoeg lijkt me, maar... Maar wil je ze dan alsjeblieft wel goed ophangen? Ja. Ja, dan moeten we even rechtdoor op het fietspad, rechtdoor oversteken. Jo, ik zal daar een bordje ophangen. Ja. Als jij hem hier... waar pak jij hem daar? Ja. Oké, wacht. Dan laat ik je daar eruit en dan rijd ik erom. Nou, ze mogen niet verdwalen hè, van Sandy. Nee, daar zijn die heel streng in. Ze mogen het zeker niet verdwalen. Nee, maar dat is ook helemaal niet de bedoeling natuurlijk. Hier komen we weer even bij een belangrijk punt. Het is een grote puzzel die je legt. Nou ja, de puzzel is al gelegd, alleen nu leggen we hem op. Hoe zeg je dat? Nu leggen we hem op zijn plek. Op 23 september is het dan eindelijk Safier. Hamke, Hans en Ellie binnen kleer voor. En de dream van Sandy voor een Alversterrentocht van Meeskermaai Behinding wordt echt weer. Hi, Hamke. Ik vind dit ook verrekte stoer met die blote voeten. Oh, is het stoer? Heb je het niet koud? Nee, het is niet koud. Het is heel fijn zo. Ellie, ik ben nu al trots. Oh, nou vooruit. Echt. Maar heeft ze wel de accu vergeten? Ja, wat opgehaald. Ja, maar daar heeft zij een goed excuus voor, hè? Ja. Toch?
Ja. Dat zeg ik namelijk ook altijd. Wij mogen dat. Dat is de beperkting onder elkaar. Ja. Ja, toch? Ja. Kan er niet van de slag? Voor die kleine hand die alle dagen mee gaat doen. Mag ik even iets vragen? Zijn weg. Je hebt het geflikt. Nou, ik kan ook. Dan doe ik. Nee, daar hier die eindigt nog net. Ik ben correct begonnen. Dus, even naar een fietsenmaker daar en daar de baan even pakken laten. Of een nieuwe baan erop. Ja, dankjewel. Doei. Activiteit gestart. Activiteit gestart. Ik heb meeste les nog van het verscholen. Omdat je dan omdat je dan behinding hebt aan die kant, school je altijd naar die kant uit. En dan best ver. Oh ja, even verzitten gaan. Dat is het enige. Kun je hem nog vastzetten met duct tape, maar Hamke vastzetten met duct tape. de kussen. Ja, daar hadden we vanmorgen ook al over. Ja hoor, nog geen 5 minuten. Dat was er net niet anders. Ja, precies. Onbeperkte Elfstedentocht. En een tuigje. Hè? Krijg je nog gelijk direct een muntje of krijg je net een? Ja, mooi bedankt. En het boekje, dat kan ik. Ik sta hier met mijn fiets, nummer 18. Hebben we nummer Dat is maar de billen. Nou, dat zit me net vertellen. Ik ga heel veel zadelpin. Ik ga pseudocrème erop, dus ik hoop een beetje dat het mij helpt, joh. En dat ik stil op een fiets zitten kan. En ik denk dat dat nou wel gebeurt, omdat er nou bijna geen wind staat. Dus ik ben heel benieuwd. Ja, ik zou voor de grap zeggen, maar we die billen even chat. Nee, doe maar net. Het is net leuk. De lis in Tumal wel chat, maar die billen net. Nee, dat is privé, hè? Dat ga je net. Goeie rit. Zet hem op. Hi, Leon. Fijn dat je er bent. Top. Dank jullie wel dat jullie er zijn. Goeie rit. Ellie, zet op, hè. Oh ja, ik heb mijn jas. Ik heb mijn consumptiebon. Dankjewel. Een banaan. Je zei, ik wil meedoen, ik wil niet langs de kant staan. Wat gaat hier mis? Ja, ik sta wel een beetje langs de kant nu, hè. Ja, maar weet je, mijn doel was om het voor andere mensen mogelijk te maken. En nou ja, vind je nou echt dat ik aan de zijlijn sta? Of sta ik in het middelpunt? Weet je wel. Weet je wel, hè? Nee, maar daarom, weet je. En ik vind het gewoon zo belangrijk dat deze doelgroep niet aan de zijlijn staat. En dat was het doel. En ik sta al lang niet meer aan de zijlijn. Het is niet dat ze het wegduwt of dat ze het niet herkent, maar ze maakt er gewoon het beste van. En dat vind ik heel sterk, daar heb ik echt heel veel respect voor. Want zij is nooit bij de partij. Sandy zegt waarom naar een filmpje dat maken is in een periode dat de rolstoel nog geregeld in gebruik is. Wat haar door het meer stuts, biedt dat Niels een betere wheeliekoe als haar. Ze zet in hier alles op alles, om zelfs weer mobiel te wezen. Want afhankelijk worden van oren, dat is een grote gries. Dat geldt voor de meeste mensen met een behijding. Ze willen haar zelfs redden en zelfs geld inzamelen voor onderzoek naar ziektes en medicijn. Hamke zit er ikse in. Hij haalt het geld op voor Walk On, een stichting die het geld inzamelt voor exoskeletten van mensen met dwarslesie.
Zij doen een onderzoek naar neurostimulatie, zeg maar. Dat mensen weer rennen kunnen met een exoskelet. Dat als ze dat pak aantrekken en die elektroden die worden op bepaalde punten aansluiten in de onderrug, zeg maar. In het ruggenmerg, in de buurt. Dan kunnen de mensen weer... Dan wordt het stimuleerd, zeg maar, dat zij bepaalde spanningen in de benen krijgen, dat zij een liedje stukjes rennen. Maar ik zou het mooi vinden, dus voor al die mensen die dan straks een dwarslezen krijgen, dat die met een protte oefening, dat die allemaal zijn skelet krijgen kunnen. Maar die dingen die kost je €100.000 en die worden nog net vergoed door de verzekering. Dus, en daar was toch wel even voor fietsen? Daar wil ik wel voor fietsen, joh. Jongen. Het zal hier maar gebeuren. Daar komt hij aan. Danny Jager, onvergetelijk, dames en heren. Deze naam moet je onthouden. Daar gaan we allemaal... Dat er alle jaren 400 mensen een dwarslezen krijgen, vertelt Hamke ook nog even tussen neus en lippen terug. 400, Elzier. Danny Jager, hoe kwam dat ek? Ek maar de brommer, al was zo'n stom ongeluk. Hij had met crowdfunding een exoskelet bij me gekregen. Zijn doel is om dat van meer mensen mogelijk te maken. En dat is dan weer het goede doel dat ik Hamke van fietst. Ongelooflijk. Toppers dat jullie er zijn. €725,5 heeft Hamke opgehaald voor de stichting War On. En geweldig. Hij heeft daar ontzettend... Ik ben opgelucht dat we het helle hebben, ja. En dat het goede doel toch nog bijna €1.000 opbracht heeft. Dus, ja, geweldig. En hier het kruisje die jij verdiend hebt. Onze applaus met Hampersrijden. En Ellie samen met Yvonne die een geweldige prestatie hebben neergezet. 235 kilometers. Jullie zijn ook gearriveerd. Geweldig dat jullie nog... Echt, super. En een kruisje dus. Ja, en een hele mooie, hè?